CGTC mokt met bekende Grunnigers. Een programma over de Grunnige tol. Dit is Grunnigers voor Grunnigers. Vandaag bent de gast Jan Sibo Duffer, schrijver en dichter, en zanger-gitarist Harry Niehoff. Harry, moest eens even kijken. Voor die heb ik mijn shirt aangetrokken. Die shirtje. Ja, mooi man. Sibo, du hebt ook gedichten opgestuurd voor Harry, om er misschien wat mee te doen. Ja, ik pak dus met opzet even wat voor die is. Dat praat even makkelijker. Ik heb het hier opgestuurd, bijvoorbeeld bushaltes. Ja. En eens zag ik voor me een reis vanuit Winschoten naar Beerten en omstreken. En dat is ook wat geintjes uithalen met de naam van de straten en hiervoor. Ja. Bushaltes. Overal staan leus in het land portieken. Elke een kent naam van elk portiek. Overal door gele poortjes blikken klinkt er Vinderwold of Hamzerik. Maar als een bret men door alles kan bekijken, maar zo'n stee is heilig, net gelijk. Alle dagen haalt zo'n naam vol waarheid en in de kop van de reiziger komt kloorheid. Zoals hij loort als boet naar rovers snuisteren. En dreigt een Luppo stek weg en pas stil. En gaat het volk biedt over hem drokkig fluisteren. Elke halte neemt men dof of spril. Eikamp, Beerte, kent men ook in duisten. Het rubber zingt van eenheid en verschil. Bloots dijteukes wie het beziet in stilheid. Het mag geen om de boos van bus. Zijn wil is nooit. Prachtig. Ja, mooi. Ik vind dat een mooi gedicht. Die bushaltes, daar kan je met klooien en dan kan je regels wat rekken en dan kan je hem nog een keer herholen. En ik vind die sfeer echt prachtig, dus daar wil ik wel wat mee doen. Daar heb ik mij doen voor vandaag, want ik vond het ook schade om door een beetje te klooien van, ik bedenk wel even wat. Maar ik gooi er wel wat mee doen en ik vind dat een mooie tekst. Mooi man, klinkt nou al goud. Harry, doe eens nog een nummer. Ja, Rimpeling, vrouw De Smit. rinteling Ja. vind ik wel mooi. Want ik vroeg me af of dat een fictief iets is of dat het woord op waarheid berust. Allebei. Allebei. Het is, er zit een beetje verhoord aan, maar dat hoort bij het theaterprogramma waar ik mocht heb, Café op Driefklaai. Ja. En dat ging erover, zo in 2016 of zo was ik weer aan het schrijven. En moest altijd weer aan die aardbevings denken. Dus overal, elke keer als ik weer wat begon te schrijven, dan kwam ik door weer op terecht. Maar toen dacht ik, ja, daar worden mensen natuurlijk alleen maar zagrijnig van. Dus dan haal het programma ook met alleen maar aardbevingsellende. Ja. Dus ik wilde wat aanst bij hem. En toen bedacht ik dat mijn pa in die tijd dat het gas ontdekt werd, een café had in Middelsom. En dat is dus het café op Driefklaai. En dus ik wilde ook het begunde bij hem van dat mensen, wie zullen met z'n allen schade en moriek worden van al dat gas. Ja. Dus dat was een optimistische tijd en het kon niet op en zo. Dus dat was een mooie tijd. Dus ik ben ook toen de bejaardenhuizen ingegaan in Middelsom en in Loppersum. Op zoek naar mensen die nog bij mijn pa in het café geweest waren. Maar dat viel natuurlijk niet met, want vrouwen worden over het algemeen veel ouder dan manlui. Dus er zaten hoogst alleen maar vrouwen in die bejaardenhuizen. En die kwamen naar in het café. Dus dat was een beetje gedoe. En nou ja, in elk geval, ik heb nog alle lange verhalen over vertellen. Maar in elk geval, ik kreeg dan verhalen te horen, ook over mezelf, in de type verhalen die ik niet kende.
En vooral over mijn pa en over het café en hoe het tot touw ging en zo. En ik heb natuurlijk ook allerlei interviews gehad met mensen in Middelsom. Over of zij schoren hadden en wat voor schoren ze hadden. En hoe ze door onder waren, hoe ze er met omging. Hoe dat in de gemeenschap opvangen werd en zo. Nou, en dat is uiteindelijk dat programma geworden. Dus die verholen die erin zitten, die ben allemaal voor. En ik heb dan mevrouw Smit bedacht als een soort verbindende factor. Zo van, daar kwam zogenaamd bij mijn pa al in het café, niet om aan het stamtafel aan te zitten, want vrouw die kwam dus naar die café, maar om een kerel op te houden. Ja. Met Jan Smit, toen is al 4 op en tekenstijd kloren en bla bla bla. Dus dat was één. En de andere is dat vrouw Smit nog altijd leeft, zogenaamd. En dat hij bij mij nou wel in café komt om al die verhalen te vertellen. En af en toe een half flesje jenever te kopen, waar ze den drukken van in hun koffiekop gedut. Een druppel in een koffiekopje van vrouw Smit. Het koffiekopje waar geen koffie in zit. Maar een vinger houdt alle kloren. Nee, vrouw Smit is geen roeren. Maar ze slept zo lekker op een borrel soms lood. Dat doet ze in een kopje en er wordt zoveel brood. En gedient men om de zergen heen. Kinder in een kommetje zitten zijn. In dat leutje hoeske door midden in de laag. Krek tussen kijk en vermolige kraag. Kijk ze stilletjes wat voor zich goed. Doelt afwezig over katsiens snoet. En hij wil stroog kroepen muren voorbij. Kroepen dongen en monden en joden voorbij. En wat gebeurt er als ze door zo zit? Een rimpeling in koffiekopje van vrouw Smit. Het huis van vrouw Smit is al lang geleden bouwd. En grond onder de fouten is al nooit meer vertrouwd. Wagen op zo'n Rutse kroon. Ze kenden nooit meer van sloom. Maar door het ze waarop van we soms lood. Al zegt ze nooit wat is, en er wordt zoveel brood. En wat zegt ze als ze door zo zit? Een rimpel in een koffiekopje van vrouw Smit. Is toen ook wel eens dat het op een bepaald moment helemaal niet wil? Ik heb een periode in mijn leven gehad dat ik wat last had van wat kwaaltjes. En een van de vervelendste was kopzeer van zo'n soort. En dan dacht ik, nou krijg ik niks meer op mijn rietje. Maar met een plichtsgeval dat mijn leraarschap hoort, dat neemt ze ook meer door die vrije tijd. En dan denk ik me niet zo van, ja, maar zo is dat. Nee, precies. Doe eerst ook een hoe heet dat ding? Turbo liefdesluidjes is toen om je opstuurt. Ja, Wat was het idee daarachter? het idee daarachter, dat was dat een jonkje aan de bar stond. En dat jonkje dat
Ja, zei je, verkeerdje draaien, dat moet ik eigenlijk nooit hebben. Ik was dat type was ik tegenkwam en ik dacht, dat jonkje staat niet tegen. Maar toen ik hem wat beter beluisterde en zijn taal wat beter begreep, toen had ik in de gehoord dat hij met zijn gele spa een biertje bedaalde. En hij had wat meer van die kunsttol, en ik dacht, wat is er meer precies? Ja. Ik heb dat lied daar in het klad geschreven, is ook in Doorbeland nooit weer boven kwam, totdat ik een stemmenspul voor Waak schreef. En door kwam een jonkje in vuur, en toen dacht ik, dat jonkje heb ik al. En toen heb ik een rap geschreven. Dus. Ja. Als je hem ook rappen? Ik kan rappen, ken ik geweldig. Alleen ik heb een mooi vuurdom door. Kent u hem of niet? Ja, ik heb hem. Ja? Dus de meur? Ik doe dat maar. Dus de meur? Ja. Of ik ooit uitgaan met een geliefke. Oh jee, oh keizersnee. Les vrouw me nog een vriegie wiefke. Of ik ham in de vrije deed. Hey, doe gek, hey. Of ik hem in de vrije deed. Hey, doe gek, hey. Lijfsmiddag gabbers op mijn rieg, ja. Hey, taat me nog een gele spa. Dat smokt naar noorden oelzien meer, ja. Hey, taat me nog zo'n schele pa. Hey, doe gek, hey. Hey, doe gek, hey. Ik zei tegen u, wil stachter op mijn Harley Trapson. Zo vroeg ik les een chickie mits. Ik dacht dat zij wel tegen grap kon. Op pakkies droger, bagger shit. Hey, doe gek, hey. Dat is wat ze zei. Hey, doe gek, hey. Ja. Dat mafgedaante van die hibbels. Yo, stuur dat goud naar aan zijn deur. Ik val weer geen chickie op de knibbels. Maar nou, ik val een hazenscheur. Hey, doe gek, hey. Hey, dat is wat ik zei. Hey, doe gek, hey. Zij nuit me butje, nuit me bekkie. In deze zit voor aan ze hier. Zij kraakt me aan mijn bombejackie. In deze vindt dat ranzig schier. Hey, doe gek, hey. Hey, doe gek, hey. Hey, doe gek, hey. Hey, doe gek. Dat was mijn mol, man. Hey, doe gek. Hey, doe gek. Bist u wel hout? Gouden refrein. Hey, doe gek. Ja. Hij is nooit Ja, applaus. Is dat een beetje het idee, Sibel? Dit is hem helemaal. Ja? Dan, mijn bezorg bleef tegen het koeien. Er zit geen clue aan het verhaal van. En hij slaagde om en wat er wel. Ja. Ja, achter de weg eraan. In het begin wil hij niet aan mijn liefke. Ja. Nee. Ja. Wat Ik vond een wel een beetje- Ik vond hem wel een beetje dubieus soms. De tekst. Maar alles behalve dubieus. Hij was lief voor de baas. Tot zover eerst. Er is vanzelf nog veel meer. Dus tot een aan de mol.